Hey, het is ik en ben niet alleen vandaag. Bo, waarom gedraag je je alsof dat je make-up artist bent en alsof dat je die palettes opgestuurd krijgt? This is not sponsored. Nee, ik heb die besteld. Ik heb er heel lang op gewacht. Ik ben heel blij en ik heb ook nieuwe borsteltjes. Ze zitten in dit zakje. Eindelijk, alles is toegekomen. En ik ga iets heel leuks doen vandaag. Er is dus een super goede fotograaf. Ik heb al veel werk van hem gezien en wauw, he's amazing. We willen heel graag een keer samenwerken. Maar nu met die coronatijd is dat natuurlijk een beetje moeilijk. Dat is nu natuurlijk de nieuwe mode om virtual shoots te doen. Dus dachten we van oké, wij doen dat ook gewoon. Maar wij gaan het een beetje creatiever aanpakken. M heeft dus heel schone plekjes in zijn interieur. Hij gaat dat dus daar allemaal editen. Ik heb hier al outfits klaar liggen. De make-up ligt hier ook uitgestald. Oh my god, hij belt. Wat een timing. Look at my socks. And we're live. Dus ja, het is ook trouwens de eerste keer. Ja, ik weet nu niet, moet ik naar u kijken of naar mijn camera? Ja, inderdaad. Kijk naar de camera. Het is trouwens ook de allereerste keer dat ik mijn FaceTime eigenlijk, ja. Ik ken u totaal niet, hè. Secret crème trouwens van Yves Rocher. Zo matterende crème. Heb je een droger of zo'n, ja, ik weet niet uit. Goh, het is te zien. Soms is die heel vettig en die is heel snel. Ik word snel droog. En heel gevoelig. Moet maar zo doen en kijk, je ziet dat je dat rood vlekje van het minste. Ja. Dus dat zijn mijn nieuwe brushes. Dat is een buffer brush. Een brush? Buffer brush. Dus eigenlijk voor het een beetje open te doen. Oh my god, het klinkt zo amateuristisch, sorry. Voor het zo wat open te smeren. Dat zo niet lijkt of dat je het ziet liggen of zo, weet je wel? Ah, ja. Dat het echt mooi open gesmeerd is. Eerste keer dat ik make-up met mijn borstel doe. Normaal doe ik het met mijn hand of mijn beauty blender. En mensen die aan mijn borstel doen, die doen altijd zo'n foundation op hun rand. En dan met die borstel. Dat heb ik ook. Fuck the system. Oeh, zo durven hè? So I'm using my Morphe M446. Oh, dat is leuk. Oh, zo zacht. Ik vind altijd iets. Dat is echt zo. Als ik buiten kom en ik ben eenmaal een half uur buiten of zo. En ik ben mijn wenkbrauw vergeten of mijn wimpers vergeten of ik weet niet wat, weet je. Ik was ook in gaan werken en ineens viel mij op dat ik geen mascara aan had. En ik dacht echt, bo, what the fuck. En ben dat echt gaan kopen dan. Voor de contour denk ik Yves Saint Laurent. Oeh. Oei. Zou ik glitterprimer aan doen? Er zit veel glitter in de palet. Oeh. Dat is goed. Misschien dat ik eerst de palet een keer moet uithalen. So here it is in the box. Kijk. Wauw. Heb je die al open gedaan of nog niet? Ik heb dat gisteren toch even open gedaan. Oh. Ik heb mijn vinger al in de sterretjes gestoken, sorry. Het hier een kleur met echte sterretjes in. Ik weet niet of je dat goed kunt zien dan daar. Misschien dat het scherp is wel. Met wat een outfit begin met welke kleurtjes? Wat? Ik vind de oranje wel super mooi. De oranje kleedje? En dat staat ook echt mooi bij je haar. Normaal en basic mensen zouden naar die rode, die tweede van rechtsboven gaan. It's me, I'm basic. I think we should do like something special. Snap je zo? Blauw. Eigenlijk zo. Bijvoorbeeld, moet je wel niet zeggen, ik klaar blauw. Dat kan niet. Dan gaan we blauw. Oké, dan gaan we blauw. Ik zal wat meer nodig hebben, maar ook ik zal hiermee beginnen. Eigenlijk doe ik dat altijd met mijn vingers, zoiets. Maar ik zal het een keer met dat borsteltje proberen. Zo'n borsteltje daarvoor. Oké. Tweede keer, oh my god, uw haar is zo mooi. Uw gasten lachen me niet uit, hè. Is dat mooi? Ja? Oké. Het is eindelijk het resultaat dat telt. Het is allemaal de wippen. Oh my god, en de make-up artists die aan het kijken zijn echt sorry dat ik zo'n dikke amateur ben. Maar echt. Ik denk dat die nu echt aan het denken zijn. Je verdient die pallet niet, you stupid bitch. Wat doe je? Ja, ik mag niet vloeken in mijn video's, fuck. Kun je niet gaan zien? Oké. Ja, daar kan ik wel iets mee doen. Oké, het is wat, dan ga ik... Oké. Oeh. Oeh, Shami. Oh! Wauw. Amai, dat is echt wel heel pigmentair mooi. Ja, hè? Oh, is dat je hond? Oh my god! Oh my god, wacht, ik ga je hond tonen. Oh my god! Ik ga misschien onder mijn oog paars. Oeh ja, zo'n underline color. Ja. Oh ja, exact wat ik bedoelde. Zo mooi. Zo die lining van het licht naar donker en je oogcrease is perfect. Ik heb blauwe eyeliner! Oeh ja, klaar. Bon, ik ga een spiegeltje op mijn camera zetten. Wauw, ja. Maar de glow, je hebt echt zo die glass skin effect, weet je? Ja, ik wil een donut. Ja, perfecte kleur. Highlighter is zo super snel. Ah, hier nog. niet. Dat is natuurlijk licht. Ja, dat is veel beter. Ik ga even mijn camera uit doen, want ik ga een kleedje aan doen en jullie moeten dat niet zien.
Oei, dat is zo te fel, maar... Here I am, wearing the dress. A look, a vibe, a match, a mood. Ja. Geen idee wat dat is of hoe dat werkt, sorry. Dus hiermee kan ik mijn gsm er tegenhouden, kan ik zien hoe dat mijn suiker staat. Wow. Cool, hè? Oh my god, we're living in the future. Oké, dus aan de mensen van de vlog. Mijn gsm staat vlak onder de camera hier. Het enige wat wij nu gaan doen, ik ga poseren en dan gaan we gewoon screenshots maken. En kijk en leer. Focus, focus. Ik heb een nieuw kleedje. En nu ga ik dat groen pakken. Palm tree. Kijk, ik zin om nog wat oranje daar nu onder dat paars te doen. Zou ik durven? Oh ja, is wel mooi. Ja, chance dat ik kan knippen en plakken, anders is hier allemaal had gezien. Voor de volgende look gaan we gewoon liggen op bed. Oh my god, men like al meer dan 600 foto's of zo. Men neemt meer foto's zo dan op een gewone shoot. En het leuke is, je kunt jezelf ook zien. Je ziet welke poses dat je doet. En dan gaan we nu naar de laatste look. En we gaan een wet look doen met haar. En gewoon naturel, dus eigenlijk bijna niks van make-up. Enkel een beetje mascara, een heel klein beetje schaduw creëren. Dus ik ga nu al deze make-up afdoen. Spijtig, it was pretty. En ja, dan zijn we er bijna. Oeh, mijn gsm was zwaar gevallen bijna. Oeh, weer al een sabotje. Allee, Alright. ik vond het heel tof. Ik stuur zo snel mogelijk de foto's. Oké, dat is goed. En ik ga dan de foto's in de video steken. Salutjes. Oké. Bye. Bye. Voilà, en dat zit erop. Dus de fotoshoot is klaar. Ik weet niet, ik heb al veel gezien, dus ik heb er echt wel een goed gevoel over. Het zag er echt leuk uit. En ik denk echt dat we meer dan... dat we geen 1000 foto's zijn, minder geen. Nee, dat zal het ook wel niet zijn. Maar nog zeker M ook op Instagram. Dat is een Instagram hier. Hopelijk vonden jullie dat ook een keer tof, een keer interessant, want ik heb wel heel veel vragen gehad om een keer te vloggen op een fotoshoot. Ik heb dat een keer gedaan. Linkje daarvan staat hieronder. Dat was een fotoshoot met Thijs en Sammy. Dat was heel leuk. Ik ga het hierbij laten. Dus ja, bedankt om te kijken. Tot ik het er weer zie. Met of zonder een hele nieuwe set brushes en een leuke make-up palette.